toen ik bij je kwam te wennen ben je, toen werd ik aan de heup geopereerd. En toen kon ik praktisch net vol meer. Ja, en ik maakte wat om handen, dus toen ben ik stadig gewoon zo wat begonnen. Ja, maar het is een hobby. Ja. Verdienen is er niks van. Nee. Wat is dat? Maakschroef en ik heb zo'n boom. Oh, zo niet. Dat weet je wel. Oh, daar, die kan maar wel. Moet dit denk je in? Oh ja, je weet nooit wat makkelijk. Nee. Dus ik kan je wel makkelijk aan mij nemen. €4. Nee, Alsjeblieft. alsjeblieft. Ja, dank je. Als ik thuis ben, dan ben ik hier. Ja. Nou, in winter dan heb ik het kaveltje even doen. En dan zit weer, dan komt er weer een paar uit Dwarp en worden van Noordwarp. Dan zit weer even. En die ene het het verhaaltje en dan worden daar. Nou, wij doen de sneeuwbroeden, hè? Beeldse sneeuwbroeden. En wat houdt het in? Nou ja, ze kennen bij die sneeuwhakjes longen en dat is het eigenlijk. Joh, is de, ik zou wel zeggen dat, ja, het is nog net leid, maar nee. Nee, dat had wel volle beter geweest, ja? Er komen weer een paar mensen jongens, juist wel. Of is de vrouw? Het is een vrouw. De vrouw is het. Ja. Die komt ook wel weer nou. Ja, enkel dus. Ja. Maar die had je nog toen, doet net. Nee. Nee. Je doet het net alleen nog, hè, Joert? Nee, ik koop je er ik. Maar haar schapen vachten. En Kobe is? Dochter. Aha. Maar de vrouw vindt het ik al je goed dat je zo... Ja, dat Ja? is heel goed. Ja. Ja. Die heeft hier geen last van. Maar als ik nou weer eens wat een mooi denkje heb, en dan zou het ze maakt het eerst wel in een huis, hè, no? Ik zei het interieur, dat verhoor ik jou. Ja, hè? Ja. Er is van alles wel wat. Ja, hoe kom je er dan? Van een boedeltje en ja. En ik heb hier en wel wat. En dat maat krijgt ja, het maat wat in de prijs zetten, no? Maar dan hekken we niks van. Ja, kom er gewoon nog. Hé? Oh. Ja, op een gewone sneeuw komen er meer. Nou, Leo, jongen. Die komt nou helemaal in de kop.